أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Zoals ik al in de vorige preek zei, Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft ook de omstandigheden besproken die ontstonden tijdens de slag van de confederaties. Ik zal deze details presenteren. Hij stelt, omdat één kant van Medina beschermd werd door de gracht en aan de andere kant er heuvels met hun natuurlijke bescherming, stenen huizen en boomgaarden waren, was het voor het leger onmogelijk om een plotselinge aanval uit te voeren. Daarom beraadslaagden zij samen, dus de ongelovigen, en besloten dat het noodzakelijk was om te proberen de Banu Qurayza, de derde Joodse stam die nog steeds in Medina woonde, bij zich te voegen en zo een pad naar Medina te openen. Na hun raadgevingen, Abu Sufyan, bevelhebber van het leger van de ongelovigen, benoemde Huyay bin Akhtab leider van de verbannen stam van Banu Nadir en voornaamste aanstichter van Arabische stammen tegen Medina, om de Banu Qurayza op welke manier dan ook ertoe te bewegen zich bij hen aan te sluiten. Als zodanig ging Huyay bin Akhtab naar het Joodse fort om de leiders van de Banu Qurayza te zien. In eerste instantie weigerden ze hem te zien. Toen hij hun echter uitlegde dat op dit moment heel Arabië was bijeengekomen om de moslims te vernietigen en dat deze stad onder alle omstandigheden niet het hele Arabië aan kan en dat het leger dat zich tegen de moslims verzette geen leger, maar een woeste oceaan was. Door deze woorden overtuigde hij uiteindelijk de Banu Qurayza om verraad te plegen en hun verbond te verbreken. Er werd besloten dat het leger van de ongelovigen zou proberen de gracht vanaf de voorkant over te steken. En zodra het daarin slaagde, zou de Banu Qurayza de andere kant van Medina aanvallen, waar vrouwen en kinderen zonder bescherming waren geplaatst, vertrouwend op de Banu Qurayza. Als de moslims van die kant zouden worden aangevallen, zou het hun weerstand volledig vernietigen en mannen, vrouwen en kinderen zouden onmiddellijk gedood worden. Het is een feit dat als de ongelovigen met dit plan ook maar in het minst succes hadden gehad, de moslims zonder enige bescherming zouden achterblijven. De Banu Qurayza hadden een pact met de moslims en zelfs als ze niet zouden deelnemen aan het open slagveld, geloofden de moslims dat niemand van hun kant een aanval op Medina zou kunnen uitvoeren. Om deze reden bleef hun kant volkomen onbeschermd. De Banu Qurayza en de ongelovigen hadden deze omstandigheden beoordeeld en besloten dat zodra de Banu Qurayza zich bij de ongelovigen zou aansluiten, zij hen niet openlijk zouden helpen, opdat de moslims geen regelingen zouden treffen. Om dat deel van Medina
aan de zijde van de Banu Qurayza te beschermen. Ze waren erg slim. Met andere woorden, zodat de moslims er niet aan zouden denken om ook van die kant aan te vallen. Dit was een heel gevaarlijk complot. Het aansluiten van de Banu Qurayza bij de vijand in een tijd dat de moslims zich hier totaal niet van bewust waren. En wanneer het leger van de ongelovigen het moslimleger aanviel, maakte het onmogelijk om de andere kant van Medina te beschermen, bij de forten van de Banu Qurayza. In feite zou niet alleen de bescherming onmogelijk worden gemaakt. Dat was niet de kwestie. Integendeel, de dreiging van een aanval nam exponentieel toe. Hoe dan ook, het was natuurlijk dat de moslims zich zorgen maakten in zulke omstandigheden. En uiteraard werden er pogingen gedaan om dit te voorkomen. De heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam, besloot 500 mensen aan te stellen om Medina te beschermen. Historici hebben dit als volgt beschreven. Toen het nieuws dat de Banu Qurayza hun verdrag schonden de moslims bereikte, nam hun angst alleen maar toe en ze begonnen zich zorgen te maken over hun vrouwen en kinderen. De toestand van de moslims kwam precies overeen met wat Allah de Almachtige heeft verklaard. Toen ze van boven op je afkwamen en van onder je. En toen jullie ogen afgeleid raakten en jullie harten tot in de keel reikten. En jullie hadden verschillende gedachten over Allah. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de moslims stonden tegenover de vijand. Dus ze konden daar niet meer weg. Ze bewaakten om beurten verschillende delen van de gracht. Biografen hebben melding gemaakt van 8 posten langs de gracht, waar ze zouden bewaken. En Hazrat Zubair bin al-Awam werd aangesteld om toezicht te houden op dit alles. Aangezien de Banu Qurayza hun pact hadden beëindigd en zich aansloten bij de belegerende stammen, en het nieuws werd ontvangen dat ze op elk willekeurig moment Medina zouden aanvallen. Toen hij dit alles hoorde, stuurde de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam Hazrat Salama bin Aslam met 200 man en Hazrat Zaid bin Haritha met 300 man om Medina te beschermen, zeggend dat ze 's nachts op verschillende locaties de wacht moeten houden en af en toe Allahu Akbar moeten roepen. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft dit op de volgende manier in verband gebracht. Op dit moment, voor zover het de schijnbare middelen betrof, was de horizon van Medina enorm donker en somber. Op alle 4 de fronten van de stad hadden duizenden bloeddorstige vijanden hun kamp opgeslagen. Ze lagen allemaal in een hinderlaag om een kans te vinden, zodat ze de moslims konden aanvallen en uitroeien. Binnen de stad, binnen handbereik van de moslims, waren de verraderlijke Banu Qurayza, die op zichzelf niet minder dan een woest leger waren, met honderden gewapende jonge mannen. Ze waren in een positie om de moslims van achteren aan te vallen, wanneer zij dat maar wilden, of wanneer zich een gelegenheid voordeed. De moslimvrouwen en kinderen die in de stad woonden, waren altijd een gemakkelijke prooi voor hen. Als gevolg van deze toestand en de realiteit hiervan kan niet verborgen blijven voor een wijs individu, raasden enorme angst en terreur door de zwakkere moslims en de hypocrieten bekritiseerden openlijk Het lijkt erop dat de belofte van God en zijn boodschapper over de overwinning en de triomf van de moslims niets dan leugens was. Verschillende hypocrieten kwamen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en begonnen te zeggen: O boodschapper van Allah, onze huizen in de stad zijn volkomen onbeschermd. Geef ons alstublieft toestemming, zodat we in onze huizen mogen blijven, om hen te verdedigen. Als antwoord hierop werd de volgende goddelijke openbaring neergezonden.
Het is onjuist dat deze mensen zich zorgen maken dat hun huizen worden blootgesteld. Het is eerder zo dat ze een manier zoeken om van het slagveld te vluchten. Het was echter op dit moment dat oprechte moslims de ware kleuren van hun geloof lieten zien. Daarom stelt de heilige Koran: En toen de gelovigen het leger van de ongelovigen zagen, zeiden zij: dit is wat Allah en zijn boodschapper ons hebben beloofd. En voorwaar, Allah en zijn boodschapper zijn waarachtig. Dus deze aanval versterkte hun geloof en onderwerping alleen maar. Maar iedereen voelde de kwetsbare situatie en de bedreigende omstandigheden die zich voordeden evenzeer. In dit verband zegt Allah de Verhevene: Gedenk de tijd wanneer het leger van de ongelovigen over u kwam, van boven u en van onder u, in horden. En toen uw ogen overweldigd werden door angst, en uw harten in uw heel kwamen, en jullie op jullie eigen manier verschillende gedachten over Allah begonnen te koesteren. Die tijd was inderdaad een tijd van zware beproeving voor de gelovigen, en zij werden hevig geschud. In zo'n gevaarlijke tijd, hoe kon deze kleine groep moslims, die ook uit verschillende zwakkere mensen en hypocrieten bestond, de strijd aangaan? Ze hadden niet eens genoeg mannen om op gepaste wijze de wacht te kunnen houden op minder veilige posten. Als gevolg hiervan heeft deze zware dienst van dag en nacht de moslims volkomen uitgeput. Aan de andere kant, vanwege het verraad van de Banu Qurayza, was het noodzakelijk om ook de veiligheid in de straten en steegjes van de stad te versterken, zodat de vrouwen en kinderen beschermd konden worden. De ongelovige krijgers hebben alle mogelijke wegen uitgeput in een poging om de moslims te kwellen. Soms verzamelden ze zich op een zwakkere plek en lanceerden een aanval, en de moslims zouden gedwongen worden zich daar te hergroeperen ter verdediging. Hierop zouden de ongelovigen onmiddellijk hun kracht heroriënteren en op een ander punt de druk vestigen, en de arme moslims zouden zich in die richting haasten. Bij andere gelegenheden zouden ze een aanval uitvoeren op 2 of 3 punten tegelijk, en de moslimmacht zou in kleinere fragmenten uiteenvallen. Soms nam het verloop van de gebeurtenissen een uiterst delicate toestand aan, en het ongelovige leger drong bijna de zwakkere punten binnen, om de stad binnen te komen. Deze volwaardige aanvallen werden over het algemeen door de moslims met pijlen afgeweerd. Soms was echter een strategie die door de ongelovige krijgers werd gebruikt, dat een contingent de moslims met pijlen zou beschieten om ze tegen te houden, terwijl een ander contingent een zwakker punt van de gracht zou bestormen en een algemene aanval uitvoeren in een poging om over te steken. Deze methode van oorlogsvoering zou van zonsopgang tot zonsondergang doorgaan, en soms ging het zelfs door tijdens delen van de nacht. Er wordt ook in de geschiedenis vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ooit aan zijn metgezellen vroeg, de Ansar in het bijzonder, over het sluiten van vrede met de Ghatfaan-stam. De details hiervan noemend schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib: het waren dagen van grote pijn, angst en gevaar. Naarmate de belegering langer duurde, begonnen de moslims op natuurlijke wijze hun kracht om te vechten te verliezen. En hoewel zij vol geloof en oprechtheid waren, hun lichamen, die uiteraard functioneerden volgens de materiële wet van de natuur, begonnen zwak te worden. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam getuige was van deze toestand, riep hij de 2 leiders van de Ansar op, Sa'd bin Mu'adh en Sa'd bin Ubadah, en hen alle omstandigheden in herinnering roepend die zich voordeden, zocht hij hun raad. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stelde zelfs voor: als jullie het ermee eens zijn, is het ook mogelijk dat we de Ghatfaan-stam een deel van onze rijkdom kunnen geven, zodat deze oorlog kan worden afgewend. Sa'd bin Mu'adh en Sa'd bin Ubadah zeiden dezelfde woorden en zeiden: O boodschapper van Allah,
sallallahu alaihi wasallam, als u in dit opzicht een goddelijke openbaring hebt ontvangen, dan buigen wij voor u in gehoorzaamheid. Laten we in dit geval absoluut met plezier naar dit voorstel handelen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, nee, ik heb geen enkele openbaring in deze zaak ontvangen. Ik presenteer alleen deze suggestie uit medeleven met de moeilijkheden die u moet doorstaan. De twee Sa'ds antwoorden, dan is ons voorstel dat als wij nooit iets aan een vijand hebben gegeven terwijl wij afgodendienaars waren, waarom zouden wij dat als moslims dan doen? Bij God, wij zullen ze niets anders geven dan de slagen van onze zwaarden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam maakte zich zorgen over de Ansar, die de oorspronkelijke bewoners van Medina waren. Bovendien, bij het zoeken naar dit advies was de enige bedoeling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam misschien om inzicht te krijgen in de mentale toestand van de Ansar, of ze zich zorgen maakten over deze ontberingen of niet. En als dat zo was, zou hij hen troosten. Toen dit voorstel werd gedaan, aanvaardde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het met genoegen. Dat wil zeggen, de raad van beide Sa'ds. En de oorlog ging door. Zoals eerder gezegd, hoewel de gracht als een sterke verdedigingsmuur diende, betekent dit helemaal niet dat de moslims volledig veilig en onbeschermd waren. Ten eerste, mensen zoals de hypocrieten, met name de Banu Qurayza die geneigd waren tot oorlog, waren al in Medina. En na het verbreken van het verdrag manifesteerden ze zich als gevaarlijke vijanden. Aan de andere kant, ondanks de gracht, waren er enkele plaatsen waar gevaar bestond dat de vijand zou aanvallen. En er was een mogelijkheid dat de vijand de gracht zou oversteken en vanuit dat gebied binnenkomen. Met deze stressvolle situatie in gedachten werd op sommige plaatsen voortdurend toezicht gehouden. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf maakte deel uit van deze wacht. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou ook zelf toezicht houden en zijn metgezellen geruststelling en troost bieden. En dit alles zou zowel overdag als 's nachts doorgaan. Deze nachten in Medina waren extreem koud. En daarbovenop waren er nog de problemen van de honger. Hazrat Aisha radiyallahu anha vertelt dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam de wacht hield tot aan de opening van de gracht. Als de kou hem pijn deed, kwam hij naar mij toe. En toen zijn lichaam opwarmde, zou hij terugkeren naar de opening van de gracht. En hij zou zeggen, ik vrees dat er mensen van deze kant zouden kunnen komen. Zij, namelijk Hazrat Aisha, vertelt dat op een dag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam rustte zoals hij dat deed in deze nachten. En hij was zo moe dat hij zei, als er vannacht maar een rechtvaardig man deze plek zou bewaken. Toen hij dit zei, hoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het geluid van wapens. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg, wie is het? Sa'd bin Abi Waqqas antwoordde, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik ben het, Sa'd. Ik ben gekomen om de wacht te houden voor uw veiligheid. Maar in plaats van zijn eigen bescherming, zei hij, ga naar die en die plek. Daar is een deel van de gracht zwakker. Bewaak die plek. De liefde en loyaliteit die de toegewijde metgezellen voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bezaten, was opmerkelijk uniek. Hoe zij zich presenteerden voor zijn bescherming. En aan de andere kant zien we dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen voorrang gaf boven zichzelf. Hij bezat zoveel moed dat hij zich geen zorgen maakte over zijn eigen leven, maar hij maakte zich zorgen over de mensen van Medina. Om die reden was hij vaak persoonlijk op verschillende plaatsen aanwezig. En telkens wanneer hij ogenschijnlijk naar zijn tent ging om te rusten, werd hij het grootste gedeelte van die tijd biddend voor God gezien. Zo vertelt Hazrat Salama. Ik was bij de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam tijdens de slag van de gracht. En we hadden het extreem koud. Ik zag op een nacht dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opstond en in zijn tent bad, zolang Allah de Almachtige het wilde. Dat wil zeggen, een heel lang gebed, voor zover dat mogelijk was. Toen ging hij naar buiten en hield een tijdje de wacht. Toen hoorde ik de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeggen, deze ruiters van de afgodendienaars proberen de loopgraaf over te steken. Hij riep toen naar Abbad bin Bishr, die vervolgens antwoordde, ik ben aanwezig. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg, is er nog iemand bij jou? Hij antwoordde, ja, ik heb een aantal metgezellen bij me. En wij houden de wacht rond uw tent. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, neem je metgezellen mee en patrouilleer door de gracht.
Deze ruiters van de afgodendienaars omsingelden de gracht. Ze willen je aanvallen, terwijl je het niet weet. मुशरिकीन के शाहसवार खंदक का चक्कर लगा रहे हैं उनकी ये ख्वाहिश है कि तुम पर गफलत में हमला करें उन्होंने फरमाया कि अल्लाहुम्मा फदफा अन्ना शर्रहुम वंसुरना O Allah, houd hun kwaad van ons af en help ons tegen hen en versla hen. Niemand kan hen verslaan behalve u. और इनके खिलाफ हम Abbad ging met zijn metgezellen en Abu Sufyan bin Harb en zijn groep omsingelden een smal deel van de loopgraaf. अपने साथियों के साथ गए Toen de moslims zich hiervan bewust werden, begonnen ze stenen te gooien en pijlen af te schieten, waardoor ze teruggingen naar waar ze vandaan kwamen. Wat betekent dat de vijand zich van die plaats heeft teruggetrokken. Hazrat Abbad vertelt, ik keerde terug naar het gezelschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ik zag dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan het bidden was. Dus ik deelde nadien de informatie met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Salama vertelt, mogen Allah de Almachtige genade hebben met Abbad bin Bishr. Hij verbleef in de buurt van de tent van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, meer dan alle andere gezegende metgezellen. Hij waakte altijd over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu zegt, de moed van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en aandacht voor het welzijn van de moslims was zodanig dat hij wakker werd in de koude nacht en naar een deel van de gracht ging en er de wacht hield. Hazrat Aisha stelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zo uitgeput zou raken van het bewaken ervan in de kou, dat hij even terug zou komen om onder zijn deken te liggen en zodra zijn lichaam weer warm zou worden, zou hij terugkeren naar dat deel van de gracht. Omdat hij op deze manier voortdurend wakker bleef, raakte hij op een dag extreem uitgeput en drukte in de nacht uit als er nu maar een oprechte moslim aanwezig was en ik kon slapen. Op datzelfde moment riep Saad bin Abi Waqas en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg hem wat hem daar had gebracht. Hij antwoordde, ik ben gekomen om voor u de wacht te houden. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, ik heb geen bewaker nodig. In plaats daarvan moet je naar het deel van de gracht gaan waar de muur is ingestort en er de wacht over houden, zodat de moslims veilig blijven. En dus vertrok Saad om er de wacht over te houden en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kon slapen. Op één plek staat geschreven, en dit is het merkwaardige hieraan, de manier waarop het verder is uitgelegd, dat toen in het begin de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Medina aankwam en het dreigingsniveau behoorlijk hoog was. Het was toen ook Saad die deze rondes kwam maken. In dezelfde dagen hoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de wapens van sommige mensen rinkelen en vroeg wie het was, dus Abbad bin Bashir. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu heeft zijn naam opgeschreven als Abbad bin Bashir, maar eigenlijk, omdat Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu zijn naam zo uitsprak, staat het in deel 20 van Anwarul Ulum zo geschreven, wat gewoon een onschuldige typfout is. In ieder geval is de referentie voor deze passage in Anwarul Ulum afgeleid van Siratul Halabiyya en in die biografie wordt zijn naam geschreven als Abbad bin Bishr. Ik verduidelijk dit, omdat er dan achteraf mensen naar mij schrijven dat het op die en die plaats zo is geschreven, terwijl u het op een andere manier hebt gezegd. Wat is de echte manier van uitspreken? Hoe dan ook, zijn echte naam is Abbad bin Bishr. Het kan zijn dat het gewoon per ongeluk op deze manier is geschreven, of dat Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu het per ongeluk op deze manier zei. In ieder geval schrijft Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu dat Abbad bin Bishr zei, ik ben het. Toen vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, is er nog iemand anders bij jou? Hij antwoordde, er is ook een groep van uw metgezellen. Die zijn gekomen om de wacht te houden aan de rand van uw tent. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, op dit moment proberen de afgodendienaars een weg door de gracht te vinden. Ga daarheen en vecht tegen ze. Maak je geen zorgen over mijn tent. Een incident tijdens deze strijd over de moed van Hazrat Safiya wordt ook genoemd. De details van het verslag vermelden dat de gezegende vrouwen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en tante van vaderskant Hazrat Safiya bint Abdul Muttalib met de andere dames waren in een fort dat bekend stond als een fare. Dit betekent dat de vrouwen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn tante en andere vrouwelijke familieleden bij de rest van de vrouwen waren. En hun aangewezen wachter was Hazrat Hassan bin Thabit.
Toen de Banu Qurayza hun verraad aankondigden, hielden de Joden uit dat gebied zich ook op de een of andere manier bezig met het toebrengen van schade aan de moslims. Hazrat Safiya, de tante van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, stelt dat op een keer een groep van 10 Joden naar ons fort kwamen en eromheen begonnen te lopen. Alsof zij op zoek waren naar een mogelijkheid voor wanneer of hoe ze het fort zouden kunnen infiltreren. Een van de Joden liep heel dicht naar een van de muren van het fort. Ik hield hem in de gaten. Ik zei tegen Hassan dat hij moest gaan en met hem moest afrekenen, waarop Hassan antwoordde: O dochter van Abdul Muttalib, bij God, u weet dat ik hiertoe niet in staat ben. Als ik dat was, zou ik zeker met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn meegegaan. Hazrat Safiya zegt: toen Hassan dit zei, pakte ik een stok, verliet het fort en sloeg het zo hard op het hoofd van de Jood die rond ons fort liep, dat zijn hoofd openscheurde en hij ter plekke neerviel. Ik ging terug naar het fort en zei tegen Hassan: ga ten minste naar beneden en haal zijn spullen van hem op, als oorlogsbuit. Hassan antwoordde: O dochter van Abdul Muttalib, ik heb zijn spullen niet nodig. Daarom zei ik tegen hem: hak dan zijn hoofd af en gooi het naar de andere Joden, om ze bang te maken en te ontmoedigen om hierheen te komen. Hazrat Hassan antwoordde dat hij het niet in zich had om dat te doen. Hazrat Safiya ging toen en hakte zelf het hoofd van de man af om het naar de overgebleven Joden te gooien. Ze ging er zelf heen, hakte het hoofd van de man af en gooide het over de muur van het fort. Toen de Joodse mannen dit zagen, werden ze bang en zeiden: wij wisten dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam de vrouwen onmogelijk zonder enige bescherming zou achterlaten. Er zijn zeker mensen die deze vrouwen beschermen. En dus renden de mannen weg. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hiervan op de hoogte werd gebracht, kende hij Hazrat Safiya een deel van de oorlogsbuit toe, zoals hij dat voor de mannelijke soldaten deed. Tijdens het vermelden van dit incident in het leven en karakter van het zegel der profeten, schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had over het algemeen de vrouwen en kinderen van de stad in een speciaal gebied verzameld, dat vergeleken kan worden met een fort. Er konden echter niet voldoende moslims ter beschikking worden gesteld om ze gepast te beschermen. Vooral in zulke tijden, toen de vijandelijke aanval op het slagveld op volle kracht was, zouden de moslimvrouwen en kinderen praktisch onbewaakt worden gelaten. En alleen zulke mannen zouden overblijven om hen te beschermen, die om de een of andere reden ongeschikt waren voor het slagveld. Daarom stelden de Joden voor om, gebruikmakend van een situatie zoals zojuist genoemd, zo'n deel van de stad aan te vallen, waar de vrouwen en kinderen zich hadden verzameld. Deze mensen stuurden een spion vooruit om de situatie in dit stadsdeel te beoordelen. Het gebeurde zo dat de enige persoon die op dat moment bij de vrouwen aanwezig was, Hassan bin Sabit, de dichter, was, die niet naar het slagveld kon gaan omdat hij zeer zwak van hart was. Toen de vrouwen deze Joodse vijand hun kampement op zo'n verdachte manier inspecterend opmerkten, zei Safiya bint Abdul Muttalib, de tante van vaderszijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, tegen Hassan: deze persoon is een vijandige Jood, die rondsluipt om inlichtingen te vergaren en kwaad wil stichten. Dood hem, zodat hij niet naar zijn volk terugkeert en ons kwaad berokkent. Hassan kon echter niet de moed vinden om dat te doen. Daarom ging Hazrat Safiya zelf en vocht met de Jood, waarna zij hem doodde en hij op de grond viel. Toen, volgens haar eigen voorstel, werd de Joodse spion onthoofd en naar die kant van het bolwerk gegooid, waar de Joden zich hadden verzameld, zodat ze het niet zouden wagen de moslimvrouwen aan te vallen. En men hen liet geloven dat ze door veel mannen werden bewaakt. Deze strategie bleek dus succesvol. Als gevolg hiervan had het Joodse volk ontzag en keerde zich terug. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft dit incident ook verteld. Hij stelt: de Banu Qurayza wachten voortdurend op een kans om Medina te infiltreren en de vrouwen en kinderen te doden, zonder argwaan te wekken bij de moslims. Op een dag stuurde de Banu Qurayza een spion om te controleren of de vrouwen en kinderen onbewaakt waren, of als er soldaten waren aangewezen om hen te beschermen. De spion arriveerde nabij de specifieke omheining, waar de meest kwetsbare gezinnen, die het grootste gevaar liepen voor de vijand, waren verzameld. Hij begon het gebied te omcirkelen om te kijken of er zich in de buurt moslimsoldaten verborgen hielden.
Tijdens het inspecteren van het gebied merkte de tante van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Safiya, hem op. Het gebeurde zo dat op dat moment er slechts 1 moslimman aanwezig was en hij was onwel. Hazrat Safiya benaderde hem en zei: er zwerft al een tijdje een man rond het vrouwenverblijf en hij weigert te vertrekken. Hij blijft om zich heen kijken. Hij is ongetwijfeld een spion. Je moet hem confronteren voordat hij informatie verzamelt en de vijand ons aanvalt. De zieke metgezel weigerde de spion te confronteren. Hazrat Safiya nam toen zelf een grote staf, confronteerde de man en met de hulp van de andere vrouwen slaagde ze erin hem te doden. Na onderzoek werd ontdekt dat de man inderdaad een Joodse spion van de Banu Qurayza was. Dit alarmeerde de moslims nog meer, waardoor ze zich realiseerden dat zelfs deze kant van Medina niet langer veilig was. Hoe dan ook, de dreiging van de frontlinies was zo groot dat ze niet in staat waren om dit gebied te beschermen. Ondanks dit beschouwde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de bescherming van vrouwen een prioriteit. Hij stationeerde 500 van zijn 1200 soldaten in de stad voor hun bescherming, waardoor er slechts 700 overbleven om de gracht te verdedigen en het vijandelijke leger van 18 tot 20.000 man onder ogen te zien. Het incident waarbij Hazrat Ali Amr bin Abd Wud Amiri in deze tijd vermoordde, wordt ook genoemd. De details van dit incident zijn als volgt. Toen de ongelovigen Medina belegerden, kwamen hun leiders overeen een gezamenlijke aanval uit te voeren. Ze begonnen te zoeken naar een smal gedeelte van de gracht, waardoor hun cavalerie de verdediging zou kunnen doorbreken en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen bereiken. Uiteindelijk vonden ze een plek waar de moslims niet van wisten. Op dat moment staken Ikrima bin Abi Jahl, Nawfal bin Abdullah, Dirar bin al-Khattab, Hubaira bin Abu Wahab en Amr bin Abd Wud de gracht over. Amr bin Abd Wud stond bekend om zijn moed, dat hij in de strijd gelijkwaardig werd geacht aan 1000 man. Hij was gewond geraakt tijdens de slag van Badr en kon vanwege zijn verwondingen niet deelnemen aan de slag van Uhud. Hij had gezworen dat hij zijn haar niet met olie zou behandelen, totdat hij Mohammed sallallahu alaihi wasallam had gedood. Na'udhu billah. God verhoede het. Op arrogante wijze riep hij de moslims toe, nadat hij de gracht was overgestoken, hen uitdagend door hardop te verkondigen: O jullie die het paradijs wensen, kom en zie mij aan. Of ik stuur je naar het paradijs, of jij stuurt mij naar de hel. Toen niemand hem tegemoet kwam, wilde Hazrat Ali opstaan, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei hem te gaan zitten en herinnerde hem eraan dat het Amr bin Abd Wud was aan de andere kant. Toen Amr echter een tweede of derde keer riep, stond Hazrat Ali weer op. Deze keer stond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem zelf toe om te gaan. Hij wikkelde zijn eigen tulband om het hoofd van Hazrat Ali, gaf hem zijn zwaard en stuurde hem weg met gebeden. Toen Hazrat Ali Amr naderde, sprak hij hem aan en hij zei: ik heb gehoord dat je een gelofte hebt afgelegd, dat als een man van de Quraysh je om 2 dingen vraagt, je met 1 van hen zult instemmen. Hazrat Ali antwoordde: ja. Het eerste wat ik tegen je zal zeggen is dat je moslim moet worden en door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te accepteren de ontvanger worden van Gods zegeningen. Amr zei: dat is niet mogelijk. Hazrat Ali zei: als je dit niet accepteert, bereid je dan voor om tegen mij te vechten. Amr begon te lachen en zei: ik had nooit gedacht dat iemand zo tegen mij zou praten. Vervolgens vroeg hij Hazrat Ali naar zijn naam en afkomst. Toen Hazrat Ali hem dit vertelde, zei Amr: je vader was een vriend van mij. Ga en stuur een oudste in jouw plaats. Neefje, zei hij verwijzend naar Hazrat Ali, je bent nog maar een kind. En ik wil jouw bloed niet vergieten. Stuur in plaats daarvan 1 van je oudsten. Hazrat Ali zei: misschien wil jij mijn bloed niet vergieten, maar ik zal niet aarzelen om het jouwe te vergieten. Nu, verblind door woede, sprong Amr van zijn paard en verlamde het, waardoor het viel. Hij doodde zijn paard en kwam naar beneden om te vechten. Woedend als de vlam van een vuur, kwam hij op Hazrat Ali af en sloeg zijn zwaard met zo'n grote kracht op hem, dat het door zijn schild heen brak en hem op zijn voorhoofd sloeg, waardoor hij een lichte wond kreeg.
Maar op hetzelfde moment riep Hazrat Ali een slogan uit die Allah verheerlijkte en viel met zoveel kracht aan dat zijn vijand in de verdediging werd gedrongen. Het zwaard van Hazrat Ali raakte Amrs schouder en het viel helemaal naar beneden. Hij viel kronkelend neer en stierf. Sommige overleveringen vermelden dat er niet 2, maar 3 dingen waren, waaruit Hazrat Ali tegen Amr zei dat hij moest kiezen. De eerste was dat hij terug zou keren. Een van de opties die Hazrat Ali hem gaf, was om terug te gaan. Amr zei dat hij niet zou gehoorzamen. De volgende optie was dat Amr moslim zou worden. En de derde was dat hij moest vechten. Toen Amr werd vermoord, werden zijn kameraden bang en vluchtten op hun paarden. Hazrat Zubair volgde hen en doodde Nawfal bin Abdullah. Onder hen was ook Hubaira bin Abi Wahab, die de echtgenoot was van Hani, de zus van Hazrat Ali. Hazrat Zubair zwaaide zijn zwaard met zoveel kracht naar hem, dat het door het sleutelbeen van zijn paard sneed. Volgens een andere overlevering, nadat Amr was gedood, vielen Hubaira en Dirar bin Khattab Hazrat Ali aan, maar toen vluchtten ze allebei, terwijl Hazrat Ali terugvocht. Hubaira liet zelfs zijn pantser achter toen hij vluchtte. Ondanks dat hij werd beschouwd als een van de beste ruiters van de Quraysh. Volgens een overlevering, toen Dirar bin Khattab, de broer van Hazrat Omar, wegliep, ging Hazrat Omar hem achterna. Dirar stopte plotseling en richtte zijn speer op Hazrat Omar, maar hield zichzelf vervolgens tegen om hem aan te vallen. Hij richtte zich tot Hazrat Omar en zei: Omar, vergeet deze gunst van mij niet, dat ik je niet heb aangevallen. Er staat geschreven hoe Hazrat Omar deze gunst in herinnering bracht. Het was geen gunst van Dirar jegens hem. Het was eerder een gunst van Allah de Almachtige aan hem. En misschien de gebeden van Hazrat Omar, dat ter gelegenheid van de overwinning van Mekka, Dirar de islam aanvaarde. Hierna nam hij met hart en ziel deel aan de oorlogen die door de moslims werden gevoerd. Hij vocht dapper in elk gevecht en stierf de marteldood in de slag bij Yamama. Volgens sommige overleveringen werd hij niet gemarteld. In plaats daarvan leefde hij lang en stierf in de staat waarin hij een moslim was. Na de moord op Amr bin Abdewud stuurden de ongelovigen een bericht naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en verklaarden dat ze 10.000 dirham zouden betalen om zijn lichaam terug te krijgen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: neem hem mee, wij nemen geen geld aan voor de doden. Volgens sommige overleveringen werd Nawfal bin Abdullah bij een ander incident gedood. De details zijn dat op een dag hij op zijn paard sprong en vooruitliep om over de gracht te springen. Het paard kon de gracht echter niet oversteken en stortte samen met zijn berijder naar binnen. Hierdoor heeft Allah de Almachtige zijn einde bewerkstelligd toen hij zijn nek brak toen hij in de gracht viel. De afgodendienaars stuurden een delegatie om zijn lichaam op te halen en boden aan om geld te betalen aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij verklaarde echter: wij hebben geen geld nodig in ruil voor hem en wij verhinderen jou ook niet om hem te begraven. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft ook het doden van Nawfal als volgt vermeld. Terwijl de vijand een aanval op de gracht lanceerde, slaagde hij er soms in de gracht over te steken. Zo waren op een dag enkele vooraanstaande generaals van de ongelovigen in staat de gracht over te steken. De moslims vochten echter zo onophoudelijk dat ze geen andere keus hadden dan zich terug te trekken. Bij dit specifieke incident stierf een van de vooraanstaande leiders van de ongelovigen, wiens naam Nawfal was, toen hij de gracht probeerde over te steken. Hij was zo'n vooraanstaand leider dat de ongelovigen dachten dat als zijn lichaam verminkt zou worden, dit dan een bron van grote schaamte voor hen zou zijn, dat ze zich in heel Arabië niet zouden kunnen vertonen. Zo stuurden ze een bericht naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat als hij zijn lichaam zou teruggeven, ze bereid zouden zijn om 10.000 dirham te betalen. Ze dachten dat omdat ze de neus en de oren hadden afgesneden van de opperhoofden en leiders onder de moslims, in feite zelfs van de oom van vaderszijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Daarom zouden de moslims misschien hetzelfde doen met hun leiders en daardoor vernedering brengen over hun volk. De geboden van de islam zijn echter volledig tegen dit en het is niet toegestaan de lichamen te verminken.
Daarom, toen de boodschap van de ongelovigen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte, zei hij: wat gaan we met dit lichaam doen? We hebben er niets aan en we willen er niets voor terug. Je mag zijn lichaam meenemen. We hebben er niets mee te maken. Hoe dan ook, er zijn hierover meer details die in de toekomst zullen worden voortgezet, inshallah. Vanaf vandaag beginnen de ijtima's, de bijeenkomsten van Lajna en Ansar. Net zoals ik de Khuddam eraan herinnerde, moeten de Lajna en Ansar zich ook richten op gebeden, vooral in deze dagen, en zegeningen zenden naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Mogen Allah de Almachtige iedereen in staat stellen dit te doen en u allen in staat stellen het doel van deze bijeenkomsten te vervullen, in plaats van alleen je tijd te besteden aan ontspannende activiteiten en gesprekken voeren. Mogen Allah de Almachtige dit in elk opzicht zegenen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.